Kees Leisner. Laat mij dit ervan zeggen. Niet zo lang terug heeft ditzelfde managementteam een onderhoud gehad met de organisatie, die ook opsporingsberichten plaatst, laat mij dat zo noemen. De mate van protocollen waaraan de politie zich moet houden voordat wij een bericht plaatsen, is niet iets dat deze leiding heeft vastgelegd. Als we misschien moeten praten, kan dat anders. Dat kan. Maar voor nu zijn wij voor wat betreft het publiceren van opsporingsberichten nog steeds gebonden aan de protocollen die er zijn. En dat houdt onder andere in, alvorens je daartoe overgaat, er moeten natuurlijk genoeg feiten en omstandigheden zijn. Volgende stap, overleg OM, interne publicatie, interne opsporing. Je moet een aantal stappen doorlopen voordat je gaat tot die algemene opsporing. Ik mag u zeggen dat die algemene opsporing thans in de maak is. Dus het zal een fractie van tijd zijn voordat u die ziet verschijnen. Ten aanzien van uw andere vraag, als de persoon al gehoord is, ook qua verhoor zijn er een aantal procedures voordat je iemand aanmerkt als verdachte. Een verhoor kan plaatsvinden als persoon en ook als verdachte. Er zijn enkele handelingen gepleegd, maar nogmaals, voordat je iemand daadwerkelijk aanmerkt als verdachte, moet je je stappenplan hebben doorlopen. En ik vraag u dat ik hiermee volsta. Het is een zaak die in onderzoek is, maar concreet aan te geven, de persoon is gehoord als persoon. Het feit alleen dat het zaken zijn die de samenleving bezighouden. Denkt u niet dat wanneer er enige progressie richting de oplossing was, dat wij dat niet met u zouden willen delen? Ook wij zijn gebaat bij een oplossing brengen in deze zaken. En in deze is de pers een belangrijke ketenpartner van ons om dat nieuws naar buiten te brengen. Dus ik snap u wel dat u ons vraagt, wees u niet te zuinig. Ik vraag u wel dat wij het onderzoek, het beloop laten gaan, zijn beloop laten gaan. En wanneer er informatie is, dan mag u ervan verzekerd zijn dat wij die zullen delen. Want ten aanzien van de case Leisner, laat mij dit ervan zeggen. Vanaf zaterdag hoor ik van mijn leidinggevende, Hunter, de media zegt, er is een lijk gevonden. Vanaf zaterdag hoor ik dat constant en kijk hoeveel dagen we verder zijn. Als we dat nieuws hebben. Wij hebben natuurlijk meneer Elskamp. Meneer Elskamp is ook een van de mensen die constant belde. Mevrouw Hunter, is er informatie die u niet met mij heeft gedeeld? Dat is absoluut niet het geval. Dus ik vraag u hierbij begrip. Ten aanzien van Kwik, om concreet in te gaan, nee, wij hebben nog geen gram Kwik teruggevonden. Nee, mevrouw Mohani. Ik kan mij niet hier, of ik kan hier niet aangeven hoe het is gebeurd. Als er een vrachtwagen daar is gebeurd, zoals u dat heeft aangegeven, die informatie zijn wij nog allemaal aan het uitwerken. En wanneer het moment daar is, dan wordt die informatie gedeeld. Ik heb even een kleine update ten aanzien van de zaak Leisner. Ik had al aangegeven, 3 verdachten die zijn in verzekering gesteld. Maar nogmaals, we hadden het over de procedures. Die zijn inmiddels voorgeleid bij de rechtercommissaris. Want de inverzekeringstelling die is ook gebonden aan procedures. Na de inverzekeringstelling volgt de voorgeleiding bij de rechtercommissaris. En van die 3 verdachten is de inverzekeringstelling nu rechtmatig getoetst. Die 3. Ja? Welke vraag? Die vraag, hij is eerst gehoord als persoon en daarna is zijn status omgezet naar verdachte. Wat waren de omstandigheden? Oké. En dat heeft allemaal te maken met de feiten en omstandigheden op dat moment en de stand van zaken op dat moment. Mijn naam is Rodney Leisner. Ik ben 41 jaar, woon samen, heb 2 kinderen, een mooie zoon van 14 en een mooie dochter van 12. Mijn ouders komen beide uit Suriname. Ik ben ook geboren in Suriname. Ik was 3 maanden oud, kwam naar Nederland, opgegroeid in Amsterdam-West en inmiddels ben ik de eigenaar en oprichter van de Sparkle Group.
Binnen Sparkle bedenken, ontwikkelen we en produceren wij diverse drankjes. Deze drankjes variëren van iced teas tot aan aloe vera juices en lekkere andere sapjes. En zijn verkrijgbaar bij alle grote supermarkten in Nederland. En inmiddels leveren we ook aan zo'n 23 supermarkten in Italië. Wat ik als ondernemer persoonlijk erg belangrijk vind, is om met beide benen op de grond te blijven staan. Waarom Sparkle? Heel simpel. De spark staat voor de klik, want zonder klik gebeurt er immers helemaal niets.